En hier heb ik misschien ook mijn gedienden. En die vind ik lekker waarom hier achter in de biekkeuken. Een wereld is beschadigen. Ik al je spul van mezelf, koelkast, gasstijl, kledingkast. Mijn vlies zit vol krassen, vol liem. Er worden al je oorspraken maken, maar die komen ze gewoon net naar. In de eerste 2 afleverings zeggen we hoe bewoners van de Westreen confronteren waren met grote verbouwingen aan haar wenning en de gevolgen daarvan. Thuis wonen neemt het grut onderhoud, maar nevens de woonbond waard je mij het instemmingsrecht van de bewoners omzeild. In dit slotdeal richt ze weer op 1 bewoner, Monica. Haar verhaal liet zien wat renovatie zonder regiedocht met vertrouwen en zoens. Monica verbleur vanwege haar huisbesten in een oren wenning. Doch mag ze na 3 maanden waarom, wilde haar huis nog lang net klaar weer. Toen ik weer omkwam, hier kon mijn eigen spul heel veel skeer. De schroeven, de speakers alleen niet meer bed. En het wie gewoon echt mega smarrig. Mijn hele hemel vol rotzooi, schroeven, speakers. Monica komt erachter dat haar huis tijdens haar afwezigheid broekt is door de werklui als skoftplak. Doet ze een keer tussen terug del kwam, stier de verwarming op 34 graden. Ze zegt dat er skeer weer on haar geword en het huis lei vol rommel. En zij soms waren hier dat ik gewoon weer in de wenning kwam, zag ik mijn wenning echt verlitten had. Dus die skin netjes en heel. En dat is dus net gebeurd. Monica vertelt dus dat ze al zo'n haar jeugd kampt met psychische klachten, waardoor ze het liefst zo min mogelijk mensen hoe de vlier had. Het idee dat haar wenning tijdens haar afwezigheid zo misbruikt is, liet haar net los. De onhoudende stress zorgt ervoor dat ze uiteindelijk thuis komt te zitten van haar werk. Maandenlang beziekt Monica jet te worden. Maar thuis wonen en de ondernemer reageert kwalijk. Onder een peteer onbeen wordt. Ze wil daarbij een journalist van RTV NOF hebben. Dat peteer wordt oors zijn. We hebben dingen dat ze het anders nog oors zijn hebben. Ja, ik denk de waarheid die dan boven komt door alles. He, wat je al je speelt en ja, ik ga net een blad verder moelen. Dus ik denk dat ze dat dan ook net prettig vinden dat alles opgenomen wordt en in de media komt. De stoeltje in hoe Monica bloot dus leeg. In plak van een peteer met de verantwoordelijken krijgt Monica een telefoonpeteer met de verzekeringsman van de ondernemer. Die liet het net helemaal op de hichte van de situatie. Kom op, zij hebben dat gedaan. Die renovatie is via thuiswonen gegaan. In alle vertrouwen heb ik mijn sleutel afgegeven. Ben ik 3 maanden niet in mijn woning geweest. En ik kom terug en allemaal schade in mijn woning. In eerste instantie wordt er al voor €100 skeervergoeding onbeen, maar dat dekt nevens Monica lang de wierenkosten net. Ze houdt dan ook voert bij stik. De vlier moet onderdeel wezen van de regeling. Daarom moet de verzekerder in peteer mij oren belutsenen. Morgen wil ik tussen 3 en 4 bellen. En dan, als het goed is, had hij contact voor mij thuis wonen, NSW. En dan hoop ik dat we er dan uitkomen. Dat liep het een ABC'tje. Maar de afspraak wordt meerdere keren verpleegd. Monica moet zelfs hield dit bellen om wat te jaren. Dit is de voicemail van. Hoe zet je jezelf voor jokers net? Ja, wat vies ervan dat het nou weer net? Nou, wat vies ervan? Wat maak ik er nog van vinden? Het gaat constant, dat is maar alles gang. Hey. En dat is constant maar van het kastje naar de muur stuurt. En ik ben er nou echt klaar mee, dus dat ik nou nog net uitslag ga, ja, dan kan ik procederen. Na een maandenlange strijd krijgt Monica uiteindelijk het verlossende telefoontje. Thuis wonen en de ondernemer gaan akkoord met haar voorstel. Nou ja, dan is het nu rond. Monica is blij met de skeervergoeding, maar of ze het helemaal efter haar litten kan. Ja, maar helemaal achter me litten ken ik pas dat die in gesprek gaan en hij mijn oprecht excuus. Ja, dan ken ik dat net. En net schriftelijk weet ik het wat hij. En shock me die op die eigen on en wees eerlijk wat er al hier gebeurd is. En net constant alles ontkennen en futskouwen. Nee. Ook de Woonbond vindt dat de woningcorporatie thuis wonen onder de gang moet met haar werkwijze. Nou, ik ga ervan uit dat deze corporatie veel geleerd heeft van dit project. En dat ze bij nieuwe renovatieprojecten dit echt wel anders gaan aanpakken. Dat is het minste wat zij moeten doen. Maar het zou ook wel op zijn plaats zijn als een corporatie, ook achteraf, nu de werkzaamheden achter de rug zijn, in ieder geval bespreekt met de bewoners of er tegemoetkoming op zijn plaats is.
Monika had na dit hele debakel ook een boodschap voor orenhierders die te maken krijgen met een renovatie of grut onderhoud. Eigenlijk er constant te werkman op de lip zitten matten. Daarom doe ik het ook, dat ik mensen de eigen iepen, hey, denk erom, als je een groot onderhoud krijgt of een renovatie, dat echt mogelijk gaat. Ja.